Hoi, ik ben Alexander Merk, aanjager van vernieuwing binnen ontwikkelingssamenwerking. Goed dat je luistert naar Toekomstleiders. In deze serie ga ik in gesprek met leiders over wat leiderschap betekent binnen de veranderende context van ontwikkelingssamenwerking. Wat beweegt ze? Welke grote uitdagingen ervaren zij? En wat zijn hun ideeën voor de toekomst? Deze serie wordt mede mogelijk gemaakt door Partos, de branchevereniging voor ontwikkelingssamenwerking. Kees, welkom bij Toekomstleiders. Dankjewel. Leuk dat je er bent. Heb je er zin in? Zin in. Jazeker. Ja? Ga je gang. Goed om te horen. Laten we met jou beginnen. Wie is Kees? Kees is 61. Ik ben opgegroeid in Afrika als zoon van een ontwikkelingswerker eerste generatie. Oké. En een ontzettend actieve, maatschappelijk actieve moeder. Tot mijn 12e. Daarna naar Zutphen gegaan, middelbare school gehad, geografie gestudeerd in Utrecht. Wist eigenlijk al vanaf dag 1 dat ik in het prachtige ontwikkelingsvak terecht wilde komen. Ben toen met mijn vrouw, toen nog partner, naar Rwanda gegaan. En heb eigenlijk de 15 jaar daarna in Francofoon Afrika gewoond en gewerkt. Onze kindertjes zijn daar geboren tot 2003. Bijna altijd voor SNV overigens. Prachtige ontwikkelingsorganisatie. Uitstapje gemaakt naar het MDF, die mij heeft uitgeleend aan een ambassade. Dus ik heb even in de keuken van de ambassade ook kunnen kijken voor een jaar of 3 in Mali. Kijk. 2003 naar Nederland gekomen, daar een van de Chief Strategy Officer, een van de directeuren van SNV geworden, tot 2008 uiteindelijk. Daarna een jaar of 8 vrije man voor de goede zaak geweest en sinds 2016 algemeen directeur van Coordate. Van Coordate, kijk. Ja. Nou, dat is een hele rijke geschiedenis. Rijke zin, ja. Ja. Met plezier aan het werk altijd. Ja, en dat merk ik ook. Je straalt en je praat er met heel veel plezier over. En ongetwijfeld gaan we er straks nog verder op in. Je zei net even, en ik wist al meteen zeker dat ik binnen ontwikkelingssamenwerking wilde werken. Hè? Hoe komt dat? Jong ventje, Ja. 8, 9, 10, 11, 12. En bij ons over de vloer kwamen ontwikkelingswerkers. Oké. In die tijd, heb ik het over het eind jaren 60, waren dat bijna altijd jonge Nederlandse mannen en vrouwen. En die kwamen dan vaak, mijn vader was daar landendirecteur van de SNV, die kwamen vaak hun verhaal vertellen. Mm-hmm. Dus ik ben opgegroeid met de verhalen van jonge mannen en vrouwen die uit de rimboe kwamen en vertelden van wat ze leuk vonden, waar ze gefrustreerd van. Dus ik ben opgegroeid met de verhalen van ontwikkelingswerkers. En ik dacht altijd, ik wil dat ook. Bovendien, ik wilde ook een Land Rover hebben en ik wilde ook over die stofwegjes rijden en ik wilde ook een doelzin. Dus dat is mijn ding. Dat is daar. En komen die verhalen een beetje overeen met de verhalen nu? Of Nee, zit er wel verandering in? Het is een volledig ander vak geworden. Dat was in de tijd waarin de Nederlandse vrijwilligers toen, ontwikkelingswerkers, dat waren mbo, hbo geschoolde verplegers en verpleegsters en mensen die van kippen wisten en van landbouw wisten. Dus dat waren echt hele hands-on ontwikkelingen. Die introduceerden Barneveldse kippen en Friese koeien in het veld. Hè, in die tijd. Nou, dat is natuurlijk een volstrekt ander vak geworden. Ja, Zo doen we dat met elkaar niet meer. Ja, maar dat was wel voor mij, ik denk dat wil ik ook doen. Ja, dus, leuk. Dus ik heb ook geografie gestudeerd in Utrecht en al in mijn studietijd veldwerk gedaan. En dat was nog in de tijd dat je een jaar lang veldwerk kon doen. Dus dat heb ik gedaan met veel plezier en nog steeds in het vak. Nou, prachtig. Dus echt ontwikkelingssamenwerking in hart en nieren sinds de jeugd. Sinds je geboorte eigenlijk. Met paplepel. Dus inderdaad. Nou, prachtig. En leuk dat je er bent. Ik heb zin om dit gesprek te voeren. Het is een ander vak geworden, zei je. En daar gaan we zo meteen op in. Daar ben ik heel nieuwsgierig naar. Maar dan wil ik eerst eventjes het hebben over eigenlijk bepaalde gebeurtenissen. Hè? En je had het net over de verschillende mensen die langskwamen. Wat zijn nou echt gebeurtenissen geweest in de afgelopen jaren dat je binnen ontwikkelingssamenwerking werkt, die jouw kijk op de wereld of ontwikkelingssamenwerking hebben veranderd? Ja, laat ik er 2 noemen. Ik ben, wat ik net zei, opgegroeid vanuit de gedachte dat het goed was wat wij met elkaar deden. Ja. Dat was gedreven vanuit een gevoel van, we moeten solidair zijn met de mensen die het minder goed dan wij hebben. Onrecht is onacceptabel. Dus als je onrecht en armoede ziet, dan is het een soort van morele verplichting om daar iets aan te doen. Wij zijn de good guys in dat hele speelveld. Laat ik 2 dingen noemen. De eerste is, een van mijn banen was in de woestijn, vlak na de oorlog die tussen Zwart Mali en de Tuareg werd uitgevoerd.
kwam pronk naar Mali toe, helemaal diep gefrustreerd over de ontwikkelingen in Sarajevo, in Rwanda. En die dacht, hij was toen minister weer even geworden, ik wil een bijdrage leveren aan de bestendigen van de vrede in Noord-Mali. Dus er moet een ontwikkelingsprogramma komen. Ik moest dat vormgeven vanuit de ambassade, mijn rol toen. Dat is een prachtig mooi programma geworden. Toen kreeg ik ook nog de vraag, Kees, wil je het dan gaan uitvoeren, dat programma? Dat is natuurlijk een droom die werkelijkheid werd. Nou, we hebben daar 4-5 jaar lang decentralisatie ondersteund. Lokaal gekozen gemeenteraden empowered om hun verantwoordelijkheid te nemen als beheerder van hun omgeving. Prachtig werk. Vanuit de gedachte, jongens, democratisering, decentralisatie is goed. Ik heb het 5 jaar gedaan. Overigens was er toen een Malinese minister van Binnenlandse Zaken die dat allemaal, de Ousmane Sy, geweldige, inspirerende denker. Toen ik daar wegging, heb ik met hem een afscheidstournee gemaakt. Ik bovenop een duin gezeten, terugblikkend, hij vanuit zijn politieke leidersrol, die decentralisatie vormgevend, en ik als een van de instrumenten om dat dan te doen in zo'n ontzettend lastig gebied. En wat kwam eruit? Het was een verzuchting van, jongens, doen we het nou goed met elkaar? Want vroeger, voordat we het doen, was het hele corruptie-machtsmisbruik vraagstuk centraal gefocust. En af en toe lijkt het nu alsof we dat 600-voudig gedecentraliseerd hebben. Dat was in de tijd dat ook vanuit corruptiedynamieken in die decentralisatie problemen naar boven kwamen. Hebben we er nou goed aan gedaan om zo te decentraliseren? Zijn we daar niet te snel in gegaan? Dat is voor mij een belangrijk moment waarop ik dacht, dat gedachtegoed waarmee wij het werk doen, volledig ervan overtuigd dat onze manier van denken de juiste is. Democratisering, decentralisatie. Dus dat was de eerste keer dat ik echt dacht, jongens, ik weet niet helemaal zeker of wij de waarheid in pacht hebben met elkaar. Eén belangrijk moment. Tweede was, in de tijd dat Bert Koenders minister was, toen was accountability kwam op. Dus hij had gedacht, wij gaan verantwoording afleggen. In die tijd allemaal dus in principe naar donoren toe. Dus hij had bedacht, laten we nou eens niet gaan bekijken of we niet in een programmering met de VNG, dat was overigens in mijn tijd van vrije man voor de goede zaak, consultant, of we niet het downward accountability kunnen introduceren in onze programmering in Tanzania. Ik op missie, ga vormgeven. Dus al raar dat je opdrachtgevers, de Nederlandse ministerie van Buitenlandse Zaken is, en 2 Nederlandse actoren met de opdracht, jullie moeten accountable gaan worden aan de burgerij. Ik vond het een beetje een vreemde opzet, dus ik denk, weet je wat, laat ik nou eens gaan praten met de tegenmacht. De mensen aan wie wij dan accountable zouden moeten zijn. Ja. Dus ik heb een vergadering belegd met mensen waarvan ik had begrepen dat ze, die jonge intelligentie, journalisten zaten erbij, jonge kunstenaars, jonge ondernemers, hele middag. En in dat gesprek zeiden zij voor het eerst, waar ik bij zat, Kees, jij en jouw systeem, jouw ontwikkelingssysteem, in onze beleving zijn deel van het probleem aan het worden. Ik denk, dat is interessant. Ik heb altijd gedacht dat ik deel van de good guys was. Ja. En ik word geconfronteerd met jonge mensen, goed geschoolde, kritische gasten, die mij als deel van het probleem zien. Waarom, zeggen ze? Omdat er gaat zoveel geld om in die ontwikkelingsindustrie, waarvoor de plannen gemaakt worden in hoofdkantoren en waarvoor verantwoording afgelegd eerder aan het Nederlandse parlement en de Nederlandse Rekenkamer dan aan ons, de burgers. Ja. Nou, dat inzicht, die 2 inzichten, hebben wij de wijsheid wel in pacht? Weten wij wel echt wat goed is? Ja. En zijn wij niet een te veel deel van het probleem aan het worden als we niet opletten? Ja. Nou, dat heeft vervolgens. Prachtige inzichten. Vergeef mij, dat inspireert mij dan weer. Tuurlijk. Wat gaan we dan nu doen? Ja. Wat is dan nu wijsheid? Ja. En hoe probeer je dat te vertalen in je hedendaagse werkzaamheden? Een van de uitkomsten daarvan is. Leuk, 1 voorbeeld. Ik ben benieuwd naar. Is dit hele shift, de power dynamiek. Jongens, wij moeten beseffen dat wij fundamenteel passant zijn, gast zijn in andermans huishouden, andermans omgeving, we zijn gast. We moeten ophouden te bedenken dat wij het beter weten. Wat we moeten doen is aansluiten bij lokale dynamiek, luisteren, faciliteren, ontvankelijk zijn voor alle signalen van wat er leeft. Op basis van goed begrip gaan handelen. Ja. En dat kunnen we allemaal vormgeven achter die shift to power localization dynamiek. Dus ik ben daar een fundamentele voorstander van om
al het gedachtegoed wat erop staat en de les die je erin doet, te gaan implementeren. Dat is een heel gesprek, heel ander gesprek. Hoe doe je dat dan? En loop je dan tegenover? Maar dus een van de uitkomsten van die 2 belangrijke momenten, en ik pak er nou maar 2 voorbeelden uit, maar dat komt diep in je systeem, is uiteindelijk bescheidener worden. Ja. Bescheidener worden, ook niet meer denken dat je de Messias bent, hè? De oplosser van al die problemen. Nee, bescheiden zijn. Bescheiden zijn, oké. Ja. Leuk. Ik ben benieuwd hoe jullie dat ook doorvoeren, hè? Het Shift to Power verhaal binnen de organisatie. Daar komen we zo meteen nog op. Maar laten we eerst inzoomen op de organisatie, CoreDate, waar je op dit moment directeur bent. Ja. Ik ken CoreDate volgens mij, correct me if I'm wrong, als de grootste of een van de grootste ontwikkelingssamenwerkingsorganisaties in Nederland. Klopt dat? Het is een van de grootste Nederlandse Dutch-based. Ja. Bijna al mijn collega's zijn lid van internationale families. Oké. En er zijn er nog maar een paar autochtoon Nederlands. Ja. En CoreDate is daar één van. Oké. En dat was natuurlijk ook ICO. En dat is ook nog steeds HIVOS. Dat is ook nog steeds Dorcas en ZOA en Wet en Kind en Word en Daad. Dus ze zijn er nog wel, maar wij zijn, van dat gezelschap zijn wij een van de grootste. Ja, precies. Ja. Oké, nou goed om te weten. Grootste als in omvang van private middelen die we van Nederlandse donateurs krijgen. En omvang in institutionele fondsenwerving. Alles bij elkaar nu zo'n 260 miljoen euro besteed. Ja. In onze dat is veel. Dat is veel. Dat is echt groot. Ja, en als we inzoomen op ik ben eerst benieuwd, klein stukje geschiedenis van CoreDate. Kan je daar iets over vertellen? Volgens mij een unieke geschiedenis. En het tweede is de unique selling point. 260 miljoen, dat is veel geld. Nou, wat is nou jullie kracht? Hè? Wat is nou echt het centrale punt van waar stralen jullie in? Geworteld in het Nederlands maatschappelijk middenveld. Als die andere clubs. Hè? Dus CoreDate is een samenwerkingsverband gecreëerd in 2000 van 5, 6 diep Nederlandse maatschappelijke initiatieven. Mensen in nood begonnen toen er hier 101 of 102 miljoen Belgische vluchtelingen de grens overkwamen in 1914. Oké. Is toen opgericht het Rooms-Katholieke Comité voor Volkshuisvesting. Want wat doen jullie met die 1 miljoen, hè? Mind you. Dat was toen in Nederland had toen 6 miljoen inwoners, dus we kunnen het wel, vluchtelingen opvangen. Daar is bijgekomen Memisa. In die tijd ook nog heel veel van onze zuidelijke families hadden op zijn minst 1 broer of een zus die bij de paters ging of bij de nonnen ging. Heel veel daarvan kwamen terecht in de Congo en in Suriname en in Indonesië. Allemaal familie. Dus er ontstond een beweging in Nederland. Laten we iets doen voor onze broers en zussen die als non en priester over zee zitten. Dus Memisa is opgericht. Met name om medische goederen te vervoeren naar al die ziekenhuisjes die door die paters werden opgericht. Hele gezondheidstak eigenlijk. Hele gezondheidstak. Dus daar heb je al 2 belangrijke poten van CoreDate. De noodhulp, dan wat nu. Hè, via mensen in nood bij CoreDate is terechtgekomen. Via Memisa is van onze omzet nu, wat we doen is 70% in gezondheidszorg. Dat vindt zijn wortels in dat Memisa. Ja. Daar kwam bij nog CBMO. CBMO is opgericht toen ook SNV werd opgericht en de Novib werd opgericht. De Nederlandse overheid ging meebetalen aan ontwikkeling. U had een gulden op en wij stopten een gulden bij. Ja. De katholieken dachten, nou, op het moment dat de humanisten dat doen en de seculieren en de sociaaldemocraten en de protestanten, moet er ook een katholieke poot komen die dat medefinancieringsgeld uitgeeft. CBMO. En zo zijn er nog een paar clubs en dat is samen CoreDate geworden. Nou, om het zo helemaal af te maken. Ja. Het is natuurlijk niet meer van deze tijd dat je langs die oude zuilen uit de midden van de vorige eeuw je werk organiseert. Dus ik ben groot voorstander geweest van het bundelen van krachten. En het niet meer in concurrentie met elkaar gaan werken, maar krachten bundelen. Samenwerking. Dus we hebben geprobeerd om die van oorsprong Nederlandse clubs bij elkaar te krijgen. HIVOS, ICO en CoreDate. Daar heb ik echt mijn hart voor ingezet. Ja. De Orange Coalition hebben we het even genoemd. En dat is om allerlei redenen niet voor elkaar gekomen met HIVOS. Dus daar zijn we met ICO doorgegaan. En uiteindelijk is ICO en CoreDate zijn samengegaan, een jaar of 2 geleden. En dat vind ik een daar kijk ik met ontzettend veel plezier op terug. Ja. En dat het kan. Je kunt je eigen institutionele belang overstijgen en je krachten bundelen. Ja. En ik denk dat een begin is en dat er nog veel meer gaat volgen. Zou moeten gaan fusies volgen. Bedoel je dan? Intensieve samenwerkingsverbanden. Fusie is daar één vorm van. Ja. Maar het is, ik denk, onvermijdelijk
dat wij krachten gaan bundelen. Ja, ja. Daar kan ik van alles over zeggen. Eén vorm is daarvan fusies, maar je kunt je ook bedenken, moeten we niet onze back-offices gaan samen organiseren? Moeten we niet samen veldkantoren gaan runnen? Moeten we niet samen? Hè? Moeten we niet samen? Je ziet natuurlijk wel dat het echt de doen? legitimiteit van organisatie staat ook onder druk. Hè? En wat is dan de organisatie van de toekomst? En hoe zien wij eruit? Waar willen we naartoe werken? En fusies is daar een vorm van. Het vind ik een lastige dit. Hè. Zolang wij nog 280.000 actieve donateurs hebben, trouwe donateurs, voel ik me nog wel gelegitimeerd om als Coredate actief te blijven. Ja. Maar de uitdagingen waar wij met elkaar voor staan, de wereld, daar gaan we ongetwijfeld nog even over praten, ze zijn zo groot dat ik het niet meer verantwoord vind om voor iedere denominatie of voor iedere categorietje achterban je eigen organisatie in stand te houden. Dat kost allemaal geld. We hebben allemaal communicatieafdelingen en ICT-afdelingen en HR-afdelingen en security outfits. Allemaal kosten. En dan zeg ik, jongens, in de kern doen we bijna allemaal hetzelfde soort van werk. Ja. De ene is daar iets beter in, de andere is daar iets beter in, maar in de kern is er zoiets als een Nederlandse manier van naar de wereld kijken. Een Nederlandse manier van, een Rijnlandse manier van ontwikkelingswerk plegen. Nou, als we in de kern hetzelfde soort werk doen, dezelfde drijfveren hebben, en dan zijn de drijfveren van de HIVOS helemaal niet zo anders dan die van Coredate, als die van Oxfam, als die van Both Ends, kun je dan niet effectiever, efficiënter werken. Dus een van mijn drijfveren in mijn huidige baan is om te bekijken hoe je dat prachtige oude instrument van wat Coredate heet, hoe je dat niet relevant kunt blijven houden als instrument voor verbetering of verandering voor de toekomst. Ja. En dan is het oude model van werken is niet meer adequaat. Er moet iets nieuws voorkomen, nieuwe vormen, nieuwe interactie, nieuwe netwerk. En dat is wat je eigenlijk continu aan het onderzoeken bent. Dat drijft mij. Dat is mijn grote uitdaging is, hoe krijg je nou dat oude prachtige huis, die oude dame die Coredate heeft, met zijn prachtige rijke geschiedenis, hoe hou je die nou interessant en scherp en relevant en ook interessant voor een nieuwe generatie? Ik ben ook al 60, dus ik ga ook niet zo lang meer mee. Dus het moeten jonge mensen zijn die ook denken van, hey, Coredate, dat is een leuke club. Of iets wat vanuit die Coredate waarden aan het werk is. Ja. Prachtig. Nou, wat ik hoor is dat je echt ruimte biedt aan om jezelf scherp te houden. Een stukje bescheidenheid had je het over. Maar wel vanuit gezamenlijkheid toewerken naar een nieuwe toekomst voor Coredate en voor ontwikkelingssamenwerking. Omdat ook de wereld om ons heen verandert. Hè? De uitdagingen waar je het over had. Wat zijn die uitdagingen eigenlijk? Kijk, nogmaals, toen ik in dit vak stapte, was het armoedebestrijding, onrecht. Dat was in de tijd dat nog allerlei marxistisch gedachtegoed rondzweefde op universiteiten. Onrecht en armoede. Dat was de uitdaging. Wat was mij? Ik was trots. Jongens, ik zit in armoedebestrijding. Ik strijd tegen armoedebestrijding. Ondertussen zijn de grote vraagstukken in de wereld zijn niet alleen maar armoedebestrijding, maar het hele grondstoffenvraagstuk, het migratievraagstuk, het grote governance-vraagstuk. En nu, wat mij betreft, het grote klimaatvraagstuk. Dus in mijn beleving is de grote uitdaging waar deze generatie, wij nu met elkaar voor staan, is klimaatverandering en klimaatgerechtigheid. Dat zou ik een jaar geleden nog, nu zou ik gestopt zijn. Ik denk dat er ondertussen een tweede enorme uitdaging bij komt en die zo mogelijk nog groter is. Dat is een governance uitdaging. Hoe gaan wij met elkaar, hoe geven wij maatschappij een vorm? Hoe besturen wij maatschappij? Je ziet zoveel polarisatie overal in de wereld, incluis in Nederland, dat ik wel eens benauwd ben dat de mechanismes waarmee we dat klimaatvraagstuk aan zouden moeten pakken, de manier waarop we onze samenleving besturen, beheren, vormgeven, dat die aan slijtage onderhevig is. En iedereen heeft daar een verantwoordelijkheid in, hè? Juist. En als je kijkt naar de verantwoordelijkheid van ontwikkelingssamenwerking, welke verantwoordelijkheid moeten wij meer nemen om te werken aan klimaatrechtvaardigheid en het governance-vraagstuk waar je het over hebt, hè? Democratie die onder druk staan, civil society. Wat kunnen wij daaraan doen? Kijk, de allereerste is wat mij betreft ophouden te denken dat onze enige rol is in ver Afrika, in ver Azië. Alsof de dynamiek waarin we daarmee zitten los te koppelen valt van de dynamiek waarin we hier zitten.
Dus wat mij betreft, en gelukkig hebben we dat in de nieuwste strategische gedachten ook bij Cordate kunnen vormgeven, hebben wij ook een rol te spelen in Nederland. Ja. Wij zijn deel van die wereldgemeenschap. En een groot gedeelte van de problemen vanuit het klimaatperspectief die mensen daar leven, worden door ons veroorzaakt. Ja. Door mijzelf. In de manier waarop ik vervoer, door mijn consumptiepatronen, door wat ik koop en niet koop, door waar ik mijn geld beleg of niet beleg. Ik beleg overigens niet, want ik heb geen geld. Maar waar ik bankier. Dus Cordate en clubs in Nederland die zeggen aan ontwikkelingswerk te doen, hebben een rol te spelen in Nederland, in Europa, in activeren van burgers. Ja. In het scherp houden van het bedrijfsleven, in het scherp houden van onze eigen overheden. Opdat wij niet alleen maar daar voor het goede werk, maar ook diep in onze eigen ziel kijken. En dat is een van de krachten van Cordate, hè? Wat je zei ook, dat is de maatschappelijke support eigenlijk, de ondersteuning die jullie vanuit de maatschappij krijgen. En mijn vraag is dan, Kees... ik heb ook nog een... Voordat je sorry. Ik heb nog, dus dit is één, hè? Ja, Eén is... Ik ga ook kijken naar wat je in Nederland moet doen. Ja. Het zou mij niks verbazen als die agendas gaan verschuiven, die zwaartepunten gaan verschuiven. De tweede is, ga wat je doet vanuit de beste intentie. Maak dat nou eens klimaatneutraal. Gewoon onze core business is een van de dingen is Nederlanders vervoeren van Nederland naar 40 landen over zee. Allemaal in vliegtuigen. Allemaal in dikke Toyota's aankomend en daar... ga nou eens nadenken over hoe je je bedrijfstak klimaatneutraal kunt maken. Ja. Ga nou eens nadenken, als wij werken in gezondheidszorg, medicijnenketens. Die medicijnen komen overal vandaan, die worden overal naartoe vervoerd. Ja. Kun je je medicijnenketen klimaatneutraal maken? En dan doen jullie ook bij Cordate? Dat is dus, je moet je dus gaan omdenken. Ja, precies. Je gaat je vragen stellen. Die en hoe gebeurt dat omdenken? Hebt. Dat gebeurt nu. Nou, dus dat is een van onze... Dus in het tweede element van die Cordate Kompas for the Future is... Ja. Kunnen wij niet onze verantwoordelijkheid ook in Nederland pakken? En kunnen we nou over in 2030 zeggen, jongens, wat wij doen aan zich draagt niet bij tot het groter maken van het klimaatvraagstuk. Ja. Klimaat. En als we dat voor elkaar krijgen in de komende 5-6 jaar, dan heb je er goede hoop in? Nou, kijk, hoop altijd. Hoop altijd. Maar goede hoop. Nee, dan komt het. Kijk, ik kwam laatst een hele wijze oude man tegen en die zei ik ergens verzuchtend, hè, ook af en toe weet ik het ook niet. Joh, soms zie ik het licht aan het einde van de tunnel niet. Waarop hij zei, Kees, dat is niet erg. Want zolang er mensen zijn die maar blijven zoeken naar het licht aan het einde van de tunnel, heb ik nog hoop. Ja. En dat helpt mij weer. Ja, precies. Ja. En dus ik heb altijd hoop. Zolang er mensen zijn, zolang er jonge gasten zijn, zolang er mensen zijn die bereid zijn om wat van hun energie en tijd te stoppen in goede dingen. Op zoek te gaan naar mensen van goede wil. Zolang dat gebeurt, is er hoop. Ja. Bovendien, niks doen is geen optie. Nee, dat is zeker geen optie. Gaat met elkaar verzinnen. Sorry, maar nu stop ik ermee. Ik ga mij nu niet meer bezighouden met wat er in de wereld gebeurt. Dat is ondenkbaar geworden. Ja. Prachtig, dank. Laten we proberen om het cirkeltje rond te maken, min of meer. Laten we inzoomen op de verantwoordelijkheid van de individu. Onze verantwoordelijkheden, jouw verantwoordelijkheden, onze leiderschapsstijlen eigenlijk. Hè? Deze serie heet Toekomstleiders. We zijn op zoek naar hoe moet de leider van de toekomst eruit zien binnen de veranderende context van humanitaire hulp en ontwikkelingssamenwerking. We hebben heel veel uitdagingen die we de baas moeten blijven. Veel mogelijkheden die we zien. We hebben goede hoop. Maar wat moet er nou intern bij onszelf veranderen? Ik ben benieuwd naar jouw perspectief over leiderschap. Kan je iets vertellen of over je eigen leiderschapsstijl of over welk type leiderschap hebben we nou nodig voor die toekomst? Alexander, zijn hier natuurlijk, dat weet je ook, zijn die boeken over volgeschreven. Tuurlijk, zeker. Maar puur vanuit jouw intuïtie en ervaring. De leeuw op de rots, die met gebaren zijn mensen of haar mensen instrueert. En op die kant gaan we op. Hebben we niet meer nodig wat mij betreft. Dat hiërarchische bedoel je dan eigenlijk? Klassiek hiërarchische baas op de toren van de rots die met instructies is ooit in onze geschiedenis even niet meer doen. De visionair ben ik mijn tijd lang door geïnspireerd geweest. Iemand die wist hoe het moest en die de richting wees. Die jongens, dat grootste vergezichten schetsend.
geloof ik ook niet meer zo in. Wat we nu nodig hebben, wat mij betreft, is mensen die kunnen navigeren. Navigating complexity. Die in staat zijn om in dat enorme snel veranderende wereld waarin wij zitten. Ja. Met die spanningsvelden waarvan je 2 jaar geleden nog niet kon vermoeden dat die zouden ontstaan. Ja. Wie had dat bedacht, wat we nu zien allemaal in Europa. Dan geaard blijven. Dat kunnen navigeren. Wat is nou wijsheid met de club die wij nu hebben, die wij nu zijn, met het team wat we nu zijn. Wat is nou wijsheid in het licht van veranderende omstandigheden? Dat als we onze leiders die vaardigheid hebben om te kunnen navigeren op een kompas. Niet met alle winden meewaaiend, maar in die complexiteit, met het oog op wat er moet gebeuren, wijsheid zijn. Dus ik geloof ook niet meer in de grote strategische plannen. Waarin we aangeven, jongens, wij gaan tussen nu en 8 jaar gaan we dat plan uitvoeren. Forget it. Je plan is nog niet geschreven of het is irrelevant geworden. Dus echt dat iteratieve eigenlijk, hè? Dat een stukje onzekerheid komt erbij kijken. Kwetsbaarheid eigenlijk. Kwetsbaar zijn. Het niet erg vinden dat je het niet weet. Ja. Ik weet het niet precies. Fouten maken. Fouten durven maken, daarvan leren. En af en toe moet je natuurlijk ook in mijn rol als eindstand, moet je af en toe streng zijn. Jongens, nou is het gelul afgelopen. Ja. Of dit is echt onder de maat. Ja. Dus je moet wel af en toe streng zijn met elkaar. Maar als je dus een goed team hebt, ik ben in die zin een dienend leider. Ik hoef het niet te doen als maar 10 mensen of 20 of 30, 40 of 100 mensen het doen. En wat heb jij nodig om goed te kunnen functioneren? En dan is mijn rol om hen te helpen in die complexiteit te navigeren. En hoe probeer je dat dan intern te doen? Want het is best wel lastig om een stukje kwetsbaarheid te stimuleren. Geven. Coreed was actievoorzitter voor de Oekraïne-actie. Doorslaand succes. Ja. Ik heb het als mijn rol beschouwd, niet om daar als actievoorzitter het podium te pakken en alle schijnwerpers op mij te krijgen. Ja. En die directeuren zijn er ook. Die denken, hey, ik ben aan de beurt. Dit is my moment of fame. Ik ga hier zichtbaarheid genereren. Ik heb dat expres niet gedaan en gedacht, mijn rol is om de mensen in hun kracht te laten shinen. Hoe zeg je dat in het Nederlands? Te laten floreren. Wie kan wat het beste doen? En als onze Tineke geweldig goed is in het aanspreken van de miljoenen Nederlanders, moet Tineke op de buis komen. Ja. Tineke, wil je doen? Graag alsjeblieft. En hier, fijn. Zo zie ik mijn rol. Prachtig. Het anderen. Dus dat is een intern traject waar jullie mee bezig zijn om deze onderdelen die jij net hebt benoemd, navigeren in complexiteit, om dat wel te stimuleren. Oh ja, absoluut. Ja. We hebben net weer, en dan moet je dus af en toe bij elkaar komen met al je. We hebben net een leadership week gehad, waar dan voor de directeur weer bij elkaar komen. Ja. Dat zijn we dan wel weer niet klimaatneutraal in, maar je moet elkaar af. En dan praat je hierover. Dit soort gesprekken heb je dan met elkaar. Absoluut. Ja. Hoe doe je dat nou? En hoe geef je de ruimte? Hoe vind je het evenwicht tussen centrale sturing en prachtig katholiek achtergrond is subsidiariteit. Hè? Doe lokaal wat je lokaal kunt doen, en alleen maar centraal wat je centraal moet doen. Dat is ook een leuk, want je moet allerlei risico's gaan lopen. Tuurlijk, Het is jij moet het doen. Jij bent daar de directeur in de DRC of in Zuid-Soedan. Jij weet veel beter dan ik wat aan de hand is. Wat heb je van mij nodig, omdat jij je werk kunt doen? Ja. Als je dat gesprek met elkaar voert. En als ik dan met mijn mensen in Den Haag dat kompas schet, jongen, die kant gaan we met elkaar op. Als ik dan weet dat dat kompas ook vorm is gegeven met inbreng van onze vakmensen, zodat het ook hun kompas is, dan doe ik mijn werk goed. Ja. Inspirerend. Ja. Ondersteunen, het niet erg vinden om het niet te weten. En dat is echt wat je bij elkaar houden. Ja, wat je net zei. En naast hetgene wat je zojuist hebt gedeeld, volgens mij komt dan ook het stukje wat je in het begin hebt gedeeld, de bescheidenheid. Bescheidenheid en daarnaast ook, als ik jou zo heb leren kennen in de afgelopen 20 minuten, ook openstaan voor kritiek, nieuwe inzichten en die proberen mee te nemen in je vakgebied en in je persoonlijke ontwikkeling. Kijk, ik heb het al een keer eerder gezegd, het is zo complex waar we met elkaar in zitten, als we toch niet elkaar kunnen benutten. Dus als je niet een omgeving creëert waarin omdenken mag, we hebben juist nieuwe gedachten nodig. Die wijze man Einstein heeft ooit gezegd, je kunt niet met het bewustzijn van nu
het probleem oplossen wat datzelfde bewustzijn heeft gecreëerd. Dus je moet groeien met elkaar. Je moet Prachtig, het radicaal anders doen. Je moet durven denken met elkaar. Het even durven zeggen, jongens, ik weet niet precies hoe het nu moet, maar Ja, wie heeft er een beter idee? Ja. Ja, dat is, en als je dat nou met elkaar kunt creëren en in een dynamiek zit. In die zin ben Mooi. ik ook erg benieuwd naar het traject wat jullie nou aan het vormgeven zijn. Met collega-directeuren, waarvan ik zeker weet dat er nog 20 anderen rondlopen met ook allemaal leuke ideeën. Over Zeker. nuttige ideeën of Ja. inzichten. Jongens, wat kunnen we nou van elkaar leren om onze sector van belang en relevant te houden? Ja. Die overigens, ik moet het nog even zeggen, die er over 10 jaar echt anders gaat uitzien. Kleiner is, bescheidener moet Ja. zijn. Ja. Is de tijd dat wij miljoenen gaan uitgeven via Dutch-based Mhm. hoofdkantoor is voorbij aan het gaan. Ja. En terecht. En daarom zijn dit soort gesprekken ook belangrijk, hè? Om op alle niveaus te voeren. Ja. En ook de inzichten die jij ons meegeeft over hoe in ieder geval jij dat doet als persoon, maar ook Coordate als organisatie, gezamenlijk met je team. Kees, we zijn aan het einde gekomen. Ik wil je hartelijk Dankjewel. bedanken. Ik heb veel geleerd. Je hebt me geïnspireerd. Heb je wellicht nog laatste woorden? Nee, laten we er wat moois van gaan maken. Dat, Top, lijkt me super. doen. Bedankt. Fijn dat je er was. En slechts, jij bedankt.